And you tuned in and you ready. Baka. So. Dame partonagi na binnenlandse zaken. Berdi, Opolan, Konyunyu. De man tap Paramaribo Alpina Taxi. De bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. De bejaarde verzorgsters naar Huizen Betaliana, Huizen Margriet, Vagina Out, Fatima Out, Asiana. De comité den biggies maf mi di tune en na osso. De mana SWM, ABS, UCC zijn dikke na ala C-show. Ready see. Na a decaloog. Afgestudeerd aan die decalogische wetenschap. Gespecialiseerd. Master, nee. Utejik basa na professor in decalogie. Zo. EGG. Gecertificeerd. Doe alsof je het niet weet. Zo. Daar. Padek. Maar dan luister, Luku, zie, hoor, begrijp, kijk en stamfer. Lek va ibeyera torikba. Tak na hard words were spoken. Sanning, promises were broken. Ja, old wounds were open. Ja, old wounds were open. En aan het woord Mahenderlijk, ik bedoel Mahender Yogi, de volksvertegenwoordiger uit Saramaka. Wanneer de man bij Aksamama, is het wel nodig om zo hard uit te halen in die coalitie? Want men zegt, vrienden blijven, familie kijven. Of zijn familie kijven en vrienden familie blijven. Maar dan zeggen van Yogi, atak luister, we tak van de sande. Une doen bakabaka, we doen precies per de mande. Dus daarmee geeft hij aan, als er harde taal gesproken moet worden, dan zal er harde taal worden gesproken. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat tijdens een behandeling voor een investeringswet, dan plotseling als een bengeersleki, de oppositieleden bekonden als spreekbuis die een coalitiepartij, terwijl een voorzitter van een partij stond daarbij en hij zegt gewoon niets. Amana silent. Silent. Zo. Je leest dat tekening en volvo. Maar dat is actie maar eindelijk Yogi. Tak vast aan gerlijk na. Jugu. Kaise forum ke. Jugu. Mam je forum ke. Jugu. Tak nou een jugu. Dus ze abob na een VHP. Nee. Naar zeggen voel. Maar eindelijk Yogi. Dan heeft Biggie Bravo. Zijn er excellentie, braafheid, majesteit, Brunswijk. Keiharde taal gesproken. En direct rust gebracht in de situatie. Want dat sambe kon gerlijk, mange kon gi den opdracht en traman kan spanden kraag, laat staan voor wip de one klap. Nee, voor alle duidelijkheid. De vraag wordt gesteld, zijn alle leden lid? Dat if you nou want de leden die de lid, dan ben je ervan op de hoogte van wat er allemaal is gezegd in een jurufu a kiesologie, een jurufu a verkiezing, die de man begon meet a people en bij taxibedrijf fulltime gomit a volk. Dan kan het niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat Juventus Sabrina Bonunus, je bent er heel goed van op de hoogte. Dat zijn de voornemens hoe zit dat zijn. Dat if Juventus vindt dat plotseling, je ne passen in een straatje en je gaat op een solo tour, voor haar je eigen lijn in je eigen tempo en vindt dat je na jurist en meester in de rechten, maar je bent het recht niet meester. Dat heeft keba, dan moet men je herinneren dat alle leden lid zijn en dat Juventus ja, you ook toe. Geef aan dat je een teamplayer en dat in play like va team play. En een team play die a volk. Dus je hem geberekend dat je nyawa solo, je teka bal, isabitong, gewoon like Maradona, gewoon je lomsa. Nee en nogmaals nee. Sure. Je leest haar tekening en volvo. Decalogisch bekeken. En dan ibereken taki asan ano Saya Airlines, maar om eens maar bewasa precies, baka die ondernemer Saya giwan persconferentie, pe amal leg asan ko uitduidelijk, taki serneman abi no een probleem, nanga Haitian. Je berekend zijde, wat utegik ba? Er zijn Haitianen die constant werken, terwijl nono de je arkadek, we Haitian de no de tapaveld, e Clara Wroko.
Terwijl usap tak want toef de lesi afkwart saka bongrobita. Daar os je gewoon aan een massieve aan een beschikking. En wakti wanneer salons voeroep de op. Voor protesteer voor kiesgeld zonder prestatie. Dat usap taki. Want tu Haitian e wurokolek wachter. E de dape e klaro aan junta. E de na field sector e wuroko. Dus im gebruiken taki acties ref. Fakang tak mangek mo po gewoon tatra sei en dat is er na may wakta SRDI na lanti uroko show. Maar als je gevoel Assis Kumar Gaya din, dan man taki het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Tak regels de en als een keer leks manewa hoorde aan de regels. Daarom ik ook toe Arki a persconferentie voor Saya. En hij zegt dat die ago Arki luistert, zie, hoor en verstaan. Dat als je dat duidelijk aan ondernemer geeft te kennen. Dat nou een enkele broeiadores, nee, commodores. Dat ligt van de regels van de wet de in elkaar smokkel mensen openlijk. Van je smokkel was maar met een stempel van MP. Hoe? Vada. Dat want taki alles golek van een trouwe beller in mergo etaking volgens de regels van de wet. Maar dat de man actie tak, meneer, Assis Kumar, Gaya, Dien, had de VHP mensen van de Haitiaanse afkomst beloofd. Attack, nee, niet alleen de mensen van de Haitiaanse afkomst waren beterschap beloofd. Maar elke gemeenschap heeft de VHP, de Orange Movement, beloofd. Dat was sitting, ja, was samsa. Dus if a plane free kon down no mag taking, a plane kon tapu, dat we sitting. So, if a vlucht kon tapu, dat we sitting. So, naar zeggen voor Assis Kumar, Gayadin, dat mag geef aantak eigenlijk in een met no broeiadores, commodores. Want if a broeiadores Dorothy, en tak asan konde in het warretje, en door het bos zie je de boombomen niet meer. Dus den bonbon in de shimoro door abusi, den bong gewoon, want bong, even, het in Sernantongo, nee, want dan toesma deze arki dape. Te in Spanje, want toen mijn arki naar Marokko, is hij toch Harvey Emmanuel schreef tuned in en gismasa ne verstaan Sernantongo bong, wabi vleg je uit. Bong is al meer fout, dus in afkotak ja, uneshi den bong moro in abusi, nee, dat is verkeerd. Nee, voor alle duidelijkheid, is dat na het tapadekje arki, zo. Dus als je door de bomen het bos niet meer kan zien, dan tak door walobong in een shabusimoro. Dus dat na verwarring. Oké, nee. Kom voorkomen verwarring na gemeenschap. Zo. Dus Arki nou. Dus wat Assis Kumar Gayadin bedoelde. Dat allemaal geeft aan dat aan verschillende gemeenschappen is beloofd dat we zitting. Maar als en indien. Een situatie ekong waardoor Abusi Bigi en Ineshi den bon moro. Dat ko wakti even dat krima Abusi. Zodat ik als den bon. Ja, zodat er weer overzicht is in de zaak. Zo. Dus daarom zijn alle vluchten vanuit Haiti voorlopig aangehouden. En no een visum of toestemming negi voor Dorothy. En dat nasa Assis Kumar Gayadin e bevestigd. Gewoon omdat hij mij geeft aan dat Alassane moest de glashelder en duidelijk in Ibri wasma voor kan lees, a tekening en Volvo. Maar hij zegt, we moeten opkijken naar de mensen die moeite maken. En tap A-dek, ja, tap je bedoelt, nee, tap A-dek, schrijf je. Je hebt kinderen van Haitianen die nu daar een universitaire graad behalen. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. Maar dan, im geberekend taki, ze komen via de achterdeur naar binnen. Maar dan, hoe dan? Hoe sluipen ze zo naar binnen? Maar dan glijden ze of doen ze het ruw? Maar dan, hoe dan? Dat is nog een beetje vet. Hij gaat dat passen. Hoe dan? Van taxen komen via de achterdeur naar binnen. Wat activist longen op een volume. Mina wat tegen van activist ding. Een rechterstudent. Een longen op een volume. Maar ik wacht even. Bami, bek. Hou je mond. Luister. Dat was af achterdeur. Ja, luister. De minister sluipen via de achterdeur naar binnen. Zo. We Arkilukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Want pe a pers met nape wachti ding bij de voordeur. Aan de ingang van de Dr. Sophie Redmondstraat. Dus dan heb over een regeringsgebouw. Dus een activist nafberekend tak met tak over de Sanse awaniere graag. Ja, hè? Zo. Je leest dat tekening en Volvo. Dus ik berekend takkie. Een
ingang voor een regeringsgebouw, een biggie ingang dat na gewoon een normaal wana via dokters of redmonstraat. Maar ik heb berekend taki. Ager lek de mij sluipen ko via achterdeur. En dan nou een misschrijf in mijn pers. Dus dat de mij Dorothy, dat volgens mij een pers moest go wachten ding. Let na een spleet van achterdeur. Begrijp je? Even je leest dat tekening zou je bedoelen. Maar ik heb berekend taki, de pers is gekoefkafiseerd. De pers is van mening dat in tegenstelling tot wat er is beloofd. Daarom uiteig ik ba, want pramiskou altijd kan gwajem. Daarmee bedoel ik, voor beloofde dingen komen niet altijd uit, maar toch jullie oren zijn hard. Nee, want arkie van tijd tot tijd, zo. Maar lees dat tekening nou. Want ik berekent in een kader voor een sexy beleid. En ik snap soms een beleid moet sexy zo dusdanig dat allemaal aan volging. Maar if een beleid no sexy, dan is het transparant. Want te weet ook over transparant ondergoed, dan weet ook over sexy ondergoed. Maar nu heb ik berekend dat als het no transparant, het is niet zo sexy. Want de vragen nee worden gesteld en dat de pers maakt den druk over wat er allemaal was beloofd. Over hoe de zaken zouden lopen en hoe de honden zouden gewikkeld worden. Voor de ontwikkelingen worden. Dan noemde de pers etak nee aan de zo ben denkie. Want nu ze komen niet meer bij de voordeur waar we openlijk op ze zitten te wachten. En dan zijn we klaar, ready voor ze. Helemaal ready isabi toch. Niet vochtig en nat, maar lekker droog. Maar dat in mij sluipen via de achterdeur. Jij leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En is op een programma die zei Arkedia tapadek. Uit jaar ik bij het tuned in. Is op taki te wet taksan unetak den zomer. En geschiedenis ben de mijn favoriete vak op school. Niet zomaar. Omdat soms they want play a game of power. Dat im sap de 48 laws of power. En jammer genoeg tak a gem tapu. Want no somi botegi ula. Raoul Hellings me bedoel. Misap tak walo skote arkino de bel ula even tak. Ja, nee, trouwens in bella, maar misap tak amai arkitapa dek. Look amai pire TV. Ula ay go je depo na oso een beetje je hora skifet. Oké, want Jim tapu voorlopig isabi tak. Dus rekening, niet te veel van die Heinekens. Nou zo ja, heb je anders veel werk te doen wanneer je terug bent. Zo, maar Arki Lukuno. Want ik berekend dat de minister van Justitie en Politie is gekoefkafiseerd over het gedrag van de politievakbond. En dan met tak na alla school to zijn arka-programma. Want soms zal lutte play staring, maar im sap de regels vasan. Im berekend te wan play the game of power, then you might as well learn the rules. En je hebt 48 laws of power. Ula mi denk isap de. Nee, je moet sap kijk wala is geen damme jongen, maar sap samen bedoel. Maar je leest dat tekenen no dekba. Maar dan moet gaan number 1 law. A eerste law of power. En dan meka nieuwe orde chai edego naki ula arkibung. Isap sumana Nicole Fouquet. Je kent hem niet no? We amabewa outshine Louis XIV. Lodewijk XIV amabewa outshine. En dat we kon nou tap a number 1 rule of power. Never outshine the master. Avoid victory over your superiors. Nee, dus in berekend dat wabi vlek ja sa uit met je verstand. Want in berekend dat een minister voor Justitie en Politie die gekoefkafiseerd over het gedrag van leden van de politiebond. Want amatak ze maken het te bond, al zijn ze van de vakbond van de politie. Maar de Arki Luku si hoor, begrijp, kijk en verstand. Want isap inatori. Pe ubeyere mi attack de man bij lightervloed. Want te jong mij tekkie. 1 van 13 en 1 van 14. Pe ube koyere mia. Tak den kelmek bus fucha strafman. En drisko to beko fadonin wang. Buyaka de man abidi kras man. De man mama krasje spompie do bebe tu oye. De jere mooi jong meid voor 13 jaar. En de boy go to chapo zonder of mek de euro koji ding. Zo. We arkino. We dat den kel kon vaselin. Daarmee bedoel ik 2 uit die laatste lichting. Want is dat een lichting dat beetje al op doris komen doris. Pe politiebond bij de van mening dat als en indien die lichting niet is beëdigd, dat de mo protesteert. Dus de man bewan doen de meerdere. De man bewan outshine a master. De man bewan up victory over the superiors. Dat na a eerste game. A eerste law. Begrijp je? Dus ik berekend daarom ik een programma die zei Arki Tapadek. Ano zomaar.
Want soms maar je want play a game of power. Maar dat de niet leer de regels. Je gebruikt een taxibedrijf. Maar dan zeggen voor een minister. Dan maar de gekoef kaviseert naar een gedrag voor een bond. Naar een leden van de bond. Omdat dat maar geeft aan dat je maakt deel uit van een gedisciplineerd korps. En toen dat gedisciplineerd. Dat je op een discipline in een hiërarchie. Dat wan taki, deke Willem Seng, Dora wani wapu, dat je meerdere, ik die opdracht en je voer opdracht uit. En de opdrachten, ik moet er vanuit een beleidscentrum, per ook toe, wan meerdere de aangesteld. The chain of command, zo de mij karasan. Is luku fa ulai mek churi ula. Is sap tak te manga je taki we tak deke logisch, maar we takanga heer korps nodig de staver. Dus in begerekend taki, la mensen je niet brengen naar de gekke mansmarkt om daar stinkvogel-eieren te kopen. No mix matjai gwa loma woyo, go buy tini foru exi. Onthou a eerste law in a game of power, never outshine the master. Avoid victory over your superiors. So. Decalogisch bekeken. En dan eerst aan sabe chawa loburia doris, commodores. Dan wala matapa deke aksimitak deko. Sana san wat onbelly ik klagen voor san over een wet. Jude dape tapa dek. Wama van faculteit. Je kan brokken san groep chiso. Want hoe komt het dat na telkens. Praten ze over nee aan het telkens. Aan apokusa rietje. Misschien niet lang terug. Maar na telkens hoor je Edward Belly. Bel voor oom Belly me bedoel. En tem tak oom Belly na me grap er maar boe voor respect ja maar een meester in de rechten. En wanneer je iets wil leren. Je kan actie en arkie. En iets leer je door te luisteren. Je net tak-taki voor het praten. Je luistert en dat je go onderzoek. En je sapt dat me van decologisch faculteit. If me een sapwansan, vraag ik gewoon. Want vragen is geen schande. Dus dan bij actie Belly, Edward Belly, bel voor me dat. Sana sam yanga chan. Eigenlijk amatak deko mina nek sanga chan. Maar Samus go volgens de regels van de wet. En volgens de regels van de wet, like van Imergo, a trouwe beller, ik geef aan dat eigenlijk in een nietige verklaring sabe muskong voor surfen bij tapuripa fos ik kan komen te wanen naar een nieuw jong sang. Dat want taki naar een nieuw investeringsmaatschappij. Sure. Maar Arki, Lukushi, luister hoor, begrijp, kijk en verstaan. KKF, naar een Kamer van Koop, Handel en Fabrieken. Ben kies een verzoek gedaan door Wieren Adjoja. Dat eigenlijk de man schrijft surfen uit. En dat volgens de regels van de wet, de Kamer eigenlijk moest koningen een besluit dat ze gaan het doen of ze gaan het niet doen. Maar in plaats van de koningen een besluit van de regels van de wet, ik geef aan Belly en Arki, dat de man verwijst gelijk lange naar een handelsregisterscommissie. Dus de man no tek een besluit, de man verwijst, de man slaat een stap over. Nee, omdat voor alle duidelijkheid, want Jeremia walosani, en tefkeba een faculteit der decologische wetenschappen, abi zorgu dat allemaal tapakade begrijp, sanchara verwarring. Want tefkeba, dat de man slaat een stap over en dat toch nu asan kondoro naar een commissie voor een handelsregister ze opdoen een uitspraak over het wel of niet uitschrijven van surfen. Begrijp je? Dus de hem geberekend dat op een punt dat hij, if de man tak nee, dat beroepsmogelijkheden de en voor de waarom, omdat Arki zei tjara verwarring. Een verwarring ik kon tussen een Nederlands en een Surinaams. Begrijp je? Want hem geberekend dat hij sana een definitie voor een naamloze vennootschap. En toen tak wa NV, dat we niet bedoel, een vrouw sanap man. Want tefkeba zijn er veel vrouwen die alleen staan, maar s'avonds niet alleen naar bed gaan. Dat aan een NV, naamloos, oké, ze hebben geen man, maar in elkaar dat een NV. Begrijp je? Oké, we kan een eenmanszaak. Maar zijn een definitie voor een naamloze vennootschap. Wel, een naamloze vennootschap, dat is een rechtpersoon waar de aandelen verdeeld zijn op naam. Je begrijpt? Nee, dus op naam.
en dat je opnam in de rechtspersoon en in een verklaring voor surfen, dan een mens is foutelijk. Dat weet je. Een fout is menselijk. Dus de notaris ben pot vertegenwoordiger dat ik want de rechtspersonen maar ben pot een ministerie, een minister voor Financiën. En volgens een constellatie van Sansetti is het ministerie geen rechtspersoon. Dus dat in op moment de aandeelhouder. En if aandeelhouder no de, dat wan aandeel no kan de lastawa NV. Je begrijpt samen bedoel. Dus daarom een heer nietige verklaring aan no de van nodu. Want remoro aan no de van nodu. Echt nog een keer. Aan no de van nodu. Verblijfmeester in het recht. Je leest haar tekening en volvo. Dus de assande nu glashelder en duidelijk uitgelegd. Ben nou een kriboerja Doris. Ik kom met Doris. Zo. Decologisch bekeken. En ik ga berekenen dat ik zomaar de artiest zal lange vindt dat de no tree op de man heeft play moro. Ik ga berekenen dat de man de van mening dat de mij vertraagt een monitor net Dorothy. Maar luister nou. Na een laatste stijgingen zij kono no de. En het feit dat zelfs kinderen ook zijn besmet, dat volgens mij, dat wel de man, if they want kibri her face, dat volgens mij dadelijk ook begin oefen dit door zo pokuere. Het was op een dag bij het meer. Het was op een dag bij het meer. Simon Peters was druk in de weer. Ja toch, begin met dat. Want dat je zingt dadelijk. Waar één persoon heeft het leven gelaten aan COVID-19. Ze heeft een totale score kon nu op 189. En het aantal besmette mensen in het etmaal zijn er 104 personen. En wat schrikbarend is, dat ik aanzet dat bij mevrouw Redan begin melden, dat no dekba dadelijk no voor ruimte no de die al reguliere en normale zorg. Ook kibri play poko. Ja? Ook kibri hoor birthday bash. Ja? Na precies zo we zingen de dos. Ja? Nee, uchare waka. Nee, ga jullie door. Ga door. Ja hoor, ga door. Is leuk. Hoor, doe je ding. Zo. Maar ik heb berekend dat je hebt check aan dashboard. En dan heb ik het over die dashboard van je auto. Oké, als je naar die dashboard kijkt en je empty licht is bright, dan kunnen we begrijpen hoe de hart in een steriliteit voor among. Zo. Maar if you look at COVID-19 dashboard. En dan want de meter kring wat loopt toe, kring 189. En want voor de besmettingen kring 104 personen. Dan je acties refi, tak zeipsa. Want dadelijk a check engine light oletti. Dus wat heb check luku zeip zijn er nang. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Decologisch bekeken. En parweri, gaat hij nog naar Nikeri? Dat is de vraag. Maar dan met paar Matsale, met paar mevrouw Jakri, met paar Gauri apart, met paar een klasse oudste volksvertegenwoordiger van het district Nikeri, met paar MSD, dat want if president dat de maf MSD abif begeleid man dat dwars is abi toch lele met paar apart. We arki luku si luister hoor begrijp kijk en verstand. Hij zou of zij zouden een delegatie moet we weten nog niet als ze nog onderweg zullen zijn, want de man check luku si en volvo voor kan kies a groen licht voor een COVID management team als het kan. Want if anomang, dan staan mano musu lek vast stuf besingen in tam ka 92 toen der tijd. Volgens mij dokie be kota scratch dat petuere. If me no vergis me. Maar nee, ik kan tak me vergis me. Zo, maar nou werkelijk sano mano musu. Ja, sano man no musu. Omdat ook Nikeri ik kampen no de. Dan gaan we een hoog aantal COVID-19 besmettingen. Maar desondanks usabi taki a president nanga een delegatie moest de dape voor druk a knop die a elektrificatie. Want im geberekend taki na lek falarouche besingen tak no na stroom in Jusking. As na te ilekta fire baka dan na stroom in Jusking show. Want waar er pisteng abede koko lampu. Coco ma, coco. I got the coco lampu. Nee, geen coco lampu seizoen meer daar. Dus ik berekend dat ik een presidentiële delegatie o reizen af, maar we weten het nog niet zeker. Maar tot en met nu toe, hoe Jeremia, het is wel in de planning. Wij zijn en binnen en blijven nog steeds benieuwd. Zo. Parweri. Gaat de president of is hij misschien nu al in Nikeri? Decologisch bekeken. En werkelijk, de man ben bribi. Die met tak voorzichtig,
Want nou alukulek amanaus variant de in Sernang ubeerek ba. Kan de is doin wan PL lukubun sumas dai sei. Want manaus etek PL toe. Je begrekend zijn we taxibedrijf. 4 kinderen zijn vorige week met griepverschijnselen bij de huisarts geweest. En Bakari de man check, Lukushi en Volvo bleek dat na COVID-19. De jongste is 6 en de oudste is 12. Nou, we begrijpen ze. Nou, we lezen een tekening dat zelfs jongeren worden nu besmet. Dus in de eerste golf ubeerikbaar dat kinderen minder besmettelijk zijn en dat het virus beslaat over. Maar nou, agerleki, het virus ook te maken in kindermate, want kinderen raken nu ook besmet. Dus daarom weer tegen de ouders, let op uw kind. Te alle tijden met kan weer een mond- en neuskap. No brasa bossi, no petila belki, handjes schudden. En zijn laatste wang, was je handen constant, zo. Decalogisch bekeken. En dan im sabitaki als en indien Juventus abif taekwondo one business in a weekend sana lockdown da omesma elon suku den dispensatie fu kan tango doro nanga den creatie wis sa epsa in a saranatie wan no so desref os no zonder assentiment en a demo lighter vloed nanga kuf kafisatie so. Je leest dat tekening en Volvo. Maar Arki, Lukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. Apotheek Lelydorp is in een heel lockdown weekend. Ik kan Sena app en je medicijn wordt geleverd tot aan huis. Dus dat is je Arki, Lukusi en Volvo. Je gaat op een Facebook page voor Apotheek Lelydorp. Daar vindt alle informatie. Dus in een lockdown weekend die schrijf we melden je dat enough make je druk. Apotheek Lelydorp. Na Apotheek Flamingo. Na Wallijn en Harry Spandape. Dus na gewoon je gaat op een Facebook page. Je tik een nummer en enough make je druk. Dan enough. Dan komen we thuis bij jou. Voor de deur. Decalogisch bekeken. Dus hem geberekend taki. A dispensatie en vraag aan. Want hem geberekend tak walosma. Diensten de fanodu. Samus mangodoro. Dwars door a heer lockdown. Gelokt weekend. Disi. Ta. Pa. Dek. En even parkeer verkeerd voorzichtig. Voorzichtig, want de politie gaat verkeerd parkeerders aanpakken. Het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat a heer verkeer in worden gestremd. Omdat you parkeer you wagi. Lekwa afkwart sak a gebongerde bitter. Dus voorzichtig, want de moest schreep you wagi ticket. Decalogisch bekeken. Weet eens. Ben de a decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschap. Professor in decalogie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd,